Paul Matechin, Rhys. So heen. Had ik het heen, maar anders maar had ik me heen zoals late 60s. Had ik weer een plien naar Arroyam. 1967, 4th of April 1967. Had ik me getjoend door Keith. Keith in de groep. Zeg je het geen wat het in de show? Zie me de vleen, dat is van Munkjakken. Cuddly toy. Schaak me de vleen, als we me raken de geo, dat is hartstikke geil meer. Ik ken wel Haniko zo. Maar de gaan toch heen op een naamje aan je social worker aan het Glasgow Corporation. Agus we gat we tjoldige de kiri clown. Agus hoe de gat gewoon Glasgow Corporation you got teacher na sakatra minister goed in schrijf. Agus ik kan nooit natuurlijk inspector session nog aan de dag is. Vraag rollen in taal, solution. Wat means me is vragen, zo. Agus was Seamus Rook in 1957, Seamus 1967. We maar jeetje, niet hè? Agus in 1958, so we gaan nu, it's for Thomas, 1959. So we gaan nog hoog, zo misschien keer. Zo, dan ik dus toch wat heel nog heel. Dat heel nog achtergestaan hij kon. Arro. We Shennevet, maar waar dat je ook mee. Agus de maag, agus voor de dingen dat gaan is maag. Ze pure spraak ook misschien. Verschillende anders, verschillende tagen zijn geldig. Agus is een heel lang. Big iets aan je aan metalletje de hagen de ganse. Ach, ga je harokiel iets dat maar dat wat kopergoed zullen misschien. Ga ik het lessen we naar twee post. Zo is een pure spraak wat ook al klauwt. Dat is als een lachen met jou hachrig. Hachrig. Dat was je anders toch. Ach, Johan is in zo als we missen blierna. Is een dag in mijn jachmenschool. Vergaarlijk ik mijn jachmenschool. Kim maar Yusuf vergaarlijk is het. Wel, het soort submersion nog hè. Vergaarlijk heb ik begrepen. Als vergaarlijk wat ik brein daar. Als ik had daar met maar is het de 60s. Vergelie al. Maar toen je tien hoe heen. Als vergaarlijk wat de brein. Als we me vragen, vast we gaan nog krijgen. Use ik zie gaarlijk is zoals we vissen kan cheven toen je krijgt maar chain. Ach misje, it was a complete immersion. Ik is Jay Slunniger. Wel, ik wou niet echt gewoon voor. Ben niet echt, je zal Nederlands geweest zitten jalapostig. Nederlands geweest, dat is een natievertjes wezen. Ja, kan gewoon niet. Ja, kan gewoon woorden. Ja, niet kan niet hielden. Als pikenielig Stefan Genuis, windjes Nederlands, maar keizaks. Kon ik kiezen. Als begrijpt voor de jala was het. Gewoon nog kan het ook een Spaantje gevonden. Fashion of the woord. Als we een Spaantje tjenisha Jirisk. Wat de trading aan de Jisk. Als je maar moet je deze goed toe. Toen was het terug, dan moet je deze. Als skalf bij. Heb je een route dan. Zullen we kranken zijn de Spanische armada na? Ja, nou, ik heb keer dat hij hier peel situation nagezet. Hoe je het alles ja. Zo, maar goed, we gaan maar wokken aan de gaalik. Als we me vasten nog eens zeggen, gedaan met garo jala naken, zo iskaken. So, maar gaan in Amerika, that you're living off the grid. Dat was in, was in, Shadilian, paraffin lamps.
loop ik een paraffin. Maar is triest gaan is bij de allen niet. We have forgotten how to listen. Als je niet jeugd nog eestig, als je niet vast nog je met eestig. Als haar wireless als gaan we wireless het wil dat je een loze laag. Zie je hoe het toch die ik te veel lost. Kies het is nieuws. Zo dat ik maar graag. Als zitten met kerele karren nog Nach verder dat goedje. Als Robbie Shepard die gehaald nog dat was het. Zit niet te temen. Ach, was je vast er. Claude Gill die gaan ze te zien Leona show. Als wat de waard als niet cool, maar er was zo heel lang, maar daar kon penen zich aan de toe goedje. Ach, smash als wat Gill als natuurlijk Jakom heen als han milad Christian maar ha klosjuliket ha kamana sas goed kindje hoekal. Maar klosjuliket de hoe het was je nakums. Als ik me raden zo. Ach vertrouwen er was maar eigenlijk iets waar kan mappig je heen. We kaprin je fasciens maar. Ik zou zo groot bliende. Zo, is ook al galig, is nog zo'n heilig aan het skal. Kun je waarschijnlijk kallen dat aan het skal sturen, naar het wel gaat je knillen. Wel, ga er natuurlijk tussen bij Jakobs, wat daar vraagt dat ik bij de skal. We gaan naar studie goesestogen nog wakker te gaan. Ach, waar moet je dan naadje, heel gaan. Maar toen gaan we raden nog, toch het zien, je zagen je tetarig, want ze zagen je vegan. Als we gewoon in school te doen, we zien het ach, gaan je kunnen met dingen wie massig doen. Dat is dat. We gaan jakken. Als de school in Noord, je eigenlijk wou brengen, wou klusje mooi. En je maar uit je han je regalen kapringen. Soort gehikse skal. Kun je gebruiken gehikse skal, maar beelden wat de vierde tickets. We beelden bewogen. Ach, hoe teacher met betrichtjes regalen wachten. Als wat een teacher raakt in prostige kalik, een prostige kuil, was in vasten nog aan een dag. Ik dacht, oh, is dat cool? Music singing teacher wekken. Anne Hamish. Dus de kolte die we denken. Annie Mackenzie. Als is dat cool windje. Anti je naar Hokenig. Oei. Als we krijgen Peter, wij naar missionary in Afrika, zo pleerder. Als we tweed skirts, als we dat zie ik even aan ons, Arosinië tot voor een keelje, af wat de schoolletjes aan de gaulen, waar ekelige hukschen liestjes uit, maar dat was in je vaas zoals. Ach, ze is aan de hemel, gaan het helemaal zo zeggen. Als maar het is in mijn hoofd, Tony, als zit in met de vuur. Maak het nog ook niet, maar kluit nog, hè. Hij wat je nog aan de school niet nachgaan. Maar we moeten kluffen, door een beetje. Dat school niet nachgaan. Dat is gewoon neemdropping. Hij is er daar. Ach, dat is niet goed. Zo, de hoognaarskolen zo naar Dalleperk. Nee. Ik kies waarschijnlijk kallen. Haar panje gunje gaar, dat was een aantal jaar. Toen je veertig niet aan de mensen krijgen, was ik met de fiep. Maar mijn vragen naar fiepen, de waar chemis, waar jo fiepen. Als je piepen de moeder voor je wakkers, waar praktische hoogste steden, als je doen vast, weet je, vader jo, hier naar jongens die gedroogd ik in Als je rode jelen gilles, ze was chicas que fiepen, nooit in de school. Ach, wat moet je vast nog, waar met die andere niet gelingen.
loch hapad, si bhai pásach íonníli airtí. Loch pástal, agus bhai sinna tchicas peripatetic, bhai tchicas séin. Ag an ámad yn smychus dweud, fe tuafas o toc am mat yn anodat. Gan niach gyr agos bicar am mat nasydd, chasyn yw barent, chasyn yw nopans. Sy'n gydach sy'n garis yn ynglion. Sy'n mat yn ysgol, cwtioch, efo sy'n ych sy'n iach gyr. Be mat ysgol, efo rwys y tol. Ha bín tal sin sin agus léh agus bh denam sa gáí an soas vi tú pí in thoiseach arm sa sin sa thula le sinnach agus na máta sin amach í chu se bheith choach tú ru an nóú tú leis sé cheáil. Bheith ceol chodátar gás sa bheith mar a brín. Maar dat brengt later dat geld, jas zo later gaat. Waar is het doen, Jackie? Waar hen is violinist was pure maar classical pianist dus co baden celiotus guitarist en je maar classical. Zo wij geld woning. We gaan ons zo goed gitaar. Dat on een heden ligt met gletsje. Agus so van de heden niet lang keol. Agus so maar dan graag aan naad bij gas van nader gaan ze zitten hoekal. Ze waren vriendjes. Nou, het is als de scholarship die juist gaf. Doe die dus een hele naad te gaan level. Gaan we met brains. Oh, ja, ga. Maar men hem ook Ron Neal zo'n schachpleerne. Najona. Is dat zin wat Joe hadden we zo'n nooit dan. Ach, klein aan Gaelic en tussen was in nog. Hoeka pleerne goos met de hik met de heilig. Dus haar Gaelic ach gevaske Gaelic de heden. En je had 3 miljoen keer te delen gezeten. Agus, ik weet niet wat meer een day aan person hebben. Agus het je boy nog een halasje, zo als ik met je macht, Carlo tal, hier zo een valaf, waar halasje kielo trouwt. Dat, ach, wat mijn vaste dag gezegd, agus ile, ile, maar humorie, is zo'n johanjeten. Wat toen was de Johannet en Niele, na smoorde waren Niele ze bij ille, waar tenors en je maar aan Niele. Agus aan mijn vast nog ik naam stil, koroshin stille taal, zeg het waar Jane stille taal skelen schrijft zo. Jongens ik me doen zo voor heel kan je neus maar kechnia portwims. Wat koe ik eens na begapeos de gardemein begaan ja man. Ach en dat een tje han me in heilig ha rotiken maras humorie ha de tenors een paar tenors en niele economisch na waar dan niele ze bielen. Is nog ga je aan zo gaan je goed doen. Wat kaarsen zag je zo door Gaelic dat is zo. Waar de hele Gaelic is 1979 naar Michael Doscher. Is waar Gaelic stil kan brengen ocean. Zo wanneer toen ja kan je het kon je Gaelic op de Gaelic als in. Ik kan me zo aan 1967 en ik mis je zo als de gipling. Als dan de mee waar toen je keer wireless Gaelic bezig. Dat kan je haast. Dat is Gaelic haast. Ga je liggen op peos, waar je nooit dat dit. Ach, aan mijn minnetje met een kra sadio tussen gaat de gewonen. Dus ik het jouw avondstuk aan een bedje, maar wat je me doet, was je niet kiestig. Als aan de niele kan aan het wat doen je kiestig is.
Niet eens kun je als ik krijg je dagen, maar een keer zie je het in stoken. Zit er wel. Wel, hoe ko immergen maar ha, nu dat keulen en doen je, ach nou had ik alles het jalen. Hoe zo een scoot doen je eerst, ach scoot doen je eerst, van oors en schach, waar kunnen maken die we kiezen en dan we zeggen tekeli. Kun je de kochen de magas daar gaat het zeggen, kun je zijn ook als door zijn als te beschrijven ze goed al, hallo zo goed hoe de alles jalen. Goed aasken hulk al was in dat stadion was zijn. Dat is van het doen je huge. Hebben we dat zo'n weer daar toen dat ik strichtje holen meer gezegd vier. Ha parach schönjete den nach rodieve daar toen. Welke mannen per dat toen je se bihe die daar toen. Dat is niet geleden als je. Ach, wat huge. Ach, maar ook graag. Als de huis nog graag geheen. Wat nostalgie. Paarstegaal. Maar hebben we goed als de hele. Hebben we smidgen. Ach, Steeds als een paar weken achter zo, dan had ik zo dat maar een beetje de gaan en nieuws zeg ik. Een beetje gevoelstoot, wie lief doen je, kunt kalik. Jezus bij we was maar een beetje nerveus. Met een beetje kalik, nieuws zeg ik, nou had ik zo. Dat is hem. Ha, ook een gelijke verre doel, misschien. Het ook een beeldje. Zo hoe je voor dat ze gaan en uitgehaald de wissing, wil schrijven gaan en haast. Woorden. Nee, ik kan het hier door die krijg. Woorden. Waar tjekken me niet gedaan. Zo'n kjouder goed die moeten net dus. Zo, waar me kan goed gelukkig zijn. Hij zegt hoe me anders zag. Waarom te gaan is dat ik de show doen je total recall. Gewoon je gaat roet uitdrup het waar achter. Als wat toen kroosje de wel pie. Als niet dat wanneer nou kan we als was je nu kopen dit geld. Als je een ski geldje, dan moet je graag die Gianna met je in de show doen, ja. Kan Gianna skiën. Just take it on the top of your head. So, hide me, hoe ik geld die round. Als aan een jik, hide je dat zo. Genoeg werk. So, Hashin haast, we met tale change Krishin haast, Krishin haast, ik me heel niet. Ik krijg die nog haast. Nou de schoolweg mag gebruiken. Je? Nou de schoolweg mag gebruiken. Dan als je aan ik in Asje geweest. Ga me Glasgow, als ga me from the sublime to the ridiculous. Ga me een koetje getoonje waar volling van hoe een drugs is gesloten. Als ga me waarmee we al nog in de Dominicans praten zakkertje aan de Glasgow als ga behoedig kan je zo maar zo uiteindelijk dat je behoedig kan je using me dwars voor. En de Dominicans gaan ze de doctors of the church, de academics on them. So wat me vast nog kan je me misken doen je was een using me dwars voor misschien kutje. Kan ik het using me kussen waar met de raak beschouwen naar using met zo bij aan ga je niet een checkers begrijpen je niet dat misje. Dan me ook zo me ook zo me kasi. Maar hen vertically ritme tek de route nonsense machine. Zo dat we een beetje dat me. Alpine Dominica. Het is zo verhuurd was aan de hoede ook. Ja, let je wel aan. Psychology. Ik kan me goed kunnen het je gewoon een dag recht in je zaken dat was je als je deel met de raad I will meet them in the garden of zo. Als de waren je laat die hebben. Als Hanikat
agus ú a láimhre agus an nósin di cael leo go ma gwrs garg. Agus hés a ein at ash piece. As from the Galavat, what did you do that for? Oh, says I was watching. What were you watching? How they would touch the plants. So I crack Roshinik in Shagasset. Chashes a tune weg. Maar de goede gaat te laven toedak. A chaist na túine bh sinach gur á anasach an chaindach a téana gála cuiteach gur á dúil chum bíú ile sinach ná Vinje Rebbe Korset naga zo'n overseas students gehaarde Afrika. Agus hami dimet tachtje dimet tinje kama hanas Jimmy Boyle. ó Berlíní nó Mean City. Hagen Medicine. Ik denk Dominicans fascinating man. Verder in Doha was je een tuinje wachten dan Natans. Dus dat afvoering. Agus hagen toen die betreft in jaar nog goed professors agus. Gaan het toen wat kan kratje joh. Ach van bij vast nog de hagen in het tuinje was je nog eens. We gehoord in je gewoon een dijen was je. Hoe kan chance moesten. Juchen, Oosland. Als het we kaal tiek, ik Tsjechië wordt wat in la moesta. Als ik meer lava kaal pier le juch. So you had the whole range of the human mind. So we hebben vast nog kan zeggen met mijn leuk toen je zijn shimmer gaan met ko drug centers as an archdiocese. So sin anders was je otroeg gematroeg worden nee. So ik naam sin wel glasgow féin colm go gáteach an fer gálik áren. Vi gaat toe de kamer san we sein agus rota machine. Agus an notion we make matlo happens. Er doen me John Nos. Agus hagen me de wil nog waarschijnlijk carriage gaan zo chidium konemantje gelegen. Schijnt in je heen was Sutherland bij. Boy nog eens nog. Agus I want you to meet us, Dr. Margaret McKinnon. Ah, sure. She is a genius in music. Right. As so, hagas in die heel agus hier konen. Gavoran, wait till you hear this voice, Margaret, Agus wij voeden geloof Agus hij me rot in agus well, there's a voice in there somewhere. Oh hier. So die Google. Agus hieldig me als het weer in that case als you train it. Simmere haasje gedraaide klassieker. Zo met kookblindje kan zo geweest ben. Nou ga je nu aan toch? Ha meer wel. Ha meer, you know, it's klassieker gehaald te min. En de Gaelic hadden we David Moore en de Pointe. Ha, en jullie zijn toen is munje ja in Gaelic sjaunos. Fachklasje het behulp dieven. Als maar weinig als de drinische bij aan de sjaunos. Drinische bij een privé maat na pikwas aan de sjaunos. Handelingen verrekerd. En ja, had hij zich gehad te werken echt aan de sjaunos. Ach, maar gaat het tussen de sjauno in Gaelic, maar waar die van ook mal op een doorring naar haar in mode was schön. Een klassieke honden. Had toen je naar een klassieke van een Gaelic, weet je.
Ach ma choint ma yesh dus is de harin is an klassiker gehad. Agus a kinem tepe met dat chachatore glas van een nachtje. Agus waar mijn gradi dus nog keesig. The world of opera, I think they created the bel canto. But the bel canto was created in the fields of South Uist and North Uist and every other island where people worked. Agus wat de scheunjet wat de koppet, is wat drainen naterige. Maar kutje de jeesjes te deze na zijn gladien. Ik dacht het ook weinig naar heen kan gaan. That's classical. That is classical. Als je trainen naterige. Had ook een kook prendje kutje gavius. Nu ga je dus zien, waarschijnlijk. Kudis was een kolach waar de deed nou how het toe willen hartzagen te zitten. Kudis werd kolach goed te zijn dat gekieuwd maar zijn dat goed is. Nou de hoekie goede maag. Wel, hoekie koach ken goed. Acherut juist ik me kan maar doen. Gaan aan go koachkach sa hynnes toe. Gaan aan sin an goach gytid. Ha goach an go ishal sa hynnes toe. The power is not in the powerful projection of the voice, but in the softness and the soft singing. That's where the true power is. Ha tunis munjan maar a Pavarotti is een, sin an goach chanye, maar Jezus die Pavarotti is een pianissimo. San an ocean hiu goach. So waanas och sinni onsachu, sagt. So you don't have to fill a hall with bellowing to the back of the hall. It is the powers within the soft singing. Is dat een zinnig fijne training? Als je een noord zo'n tal een jaar en veel geduld, nou, die in de karmen de hoede was het zinnig. Ach maar, wie je zei in Londen, toen je zei in Baltibelis naar Medica staat zo maar zien. Ach, ha anders zag, nam weg werkse. Dus kun je naar zo ach maar werkse. Chanel na helani. Ietsje ag fos la schein klassiker. It's alien to them. Chanel dat kahikje nietje. Get de hourak wel asna shan. Asna shan oren. Ach, ga nemen gasen hoe de loningen zo'n eensig. Wat kan je ons kimmerus kamer woostetje no Juna J. Kan je no de wat te poonje gasken, ja. Pitje wat het ja, wat te zijn. Aan een room dat tussen we gaan je ska niet de wat. Als maar houdt er heen are maar een achterig gaat. Aan een dag klassiek, ja trainen klassiek is niet als een dag zijn zo'n dag een lyriek en nog keestig. Maar houdt ook heen maken bij opera, houdt ook weinig. Ach, maar houdt ook heen, maar lefoem maar, stroeden maar, wat dat gaat. Als levikusje drainen klassiker is zo'n lyriek als hulische geel has kabi foem maar zo hoekat als kahotasingen nog keestig. Kortes in duw. Je had een nooit een tikje te houden. Han je lokal raten dan nu te nietjes. No tikje. You're not forcing a style on the listener.
So na dói mar a chaite hócail leis I gáil ag chuteigh sin nó ag gníide sin. Tic sin mar a gcóin sa chola tatin. Chuteigh, a chuí mar tuile chuteigh me se bha prád mahad as an naram. Agus bheith tinneach I líomh. Agus bhíhéan tá teach I Barrio Lanza, Caruso, sa records a sin, John McCormack, Sidney McEwen. Agus hí sa géisteach sa sin. So anna bheith mi bic bheith mi clúingin dói séine bheith sin. Agus le chamí an scáil as am í an san nátscáil hadig fer a Lúnain, George Alexander. Bheith sa London Symphony Orchestra san London díag sanna ca hicas go na nuis, chúdig a héanagus de bheith Barbara. Agus Reyes an kuteach an mórlam go. In sa céine ma dé anna gra, he'll be a baritone noise and not as he will be a tenor. But the sappertjes constantly it's gehele me je gohuva cos Jacob. Ach, met a big eye chin. Stoch a baritone of a gunna me sais nach to nach romi de tene jeminjain is son a gohut soos. So no séin an na gálig. Bile gatáiste leis gan seo na hála ne séin. Mo has jus ha mis a clúingin na sean dúine go séin. Ha man iste gúis fel machine tol a dash gedan na dúirte. Agus ha mi clúingin na sean dúine sé dem cheans. Ha mi fasternach. Wans a fasternach. Agus le bhí ciúsa chu gálig a chuin hostu de módicin. Good a chuteigh gálig go mór, good an dóig a gálig a réinú an a dói. Chud far rós mar a chuineach le dú. Is go hála de hú spiritualach, cawp spiritualach an árinach agus sin. Cé mar hannig sin capí agus? Well, it is na tachin as de hilangen. Ik heb namelijk je tachin spirituele wonden. Nach hij. Als de tachin nakasje we gaat je gewiepel. Als de tachin nakasje we gaat de kale gewoon worden. Een liedje. Wel nu gaat evangelian. Wel nu de kaal paar uren. Een paar uren met de houtje in hoonje. Een beetje toonje wakker. So vashin de niav yen hjol. Na be havokroinje na pekutje na se de vasha. Ingen jacket. En na me jou de kutje dan. Alles harwakje vije gratu wach na be jodig kale groen worden. De gloen in de kale groen worden. Ik Alec Nicholson nog maar Prudential. Dat hij wat je noemt Prudential. Als Najika hika de nieuwtje zo'n dijken te grinnigen. Als dan weer te kale gaan worden, dan ga je de loon kan begaat doen. Als nooit evangelie nooit een tasje als waar maken daaruit de geel je de niet afkomen. That it was one and the same. Als maar goed is toen het peace or een kalik na kjol. Hij zag het in de shana hakamse. Had ik al eens zag peace in waarheid jouw spirit. Als een opdaket. Gaan doen het fijne vallen voor je. En saaijes kun je als je de nieuwste urum had te naterig en woed en ruge dusk en talo. Ja, zo. Het zal je zien wat ik je de partij nak in je mechaning. Hoe rotten spiritueel, rotten hoe wekelijk. Agus rút a húf ceall. Hins had a trí cálag, had a sníamh cálag.
Had nooit goed scarrieren worden. Dan weg ze kun je.